Deze tentoonstelling gaat eigenlijk over hoe wij op het platteland omgaan met mentale zones. En daar heb ik ons koft onderzoek naar gedaan. En dit is eigenlijk de uitingsvorm in objecten. Dus aan de hand van de historie. Dus hoe wij dat jetties die een kist jesje van, goh, misschien is er toch ergens nog iets in us wat er nog heel iets samen omgaat. En daar wil je als bezoeker echt op bevregen. Ja, wat is de conclusie? Speelt het nou echt nog steeds? Of? Ja, absoluut. Ik denk dat er nog heel tijd een groot taboe is op het uiterien van je mentale welzijn. Zeker dat het heel negatieve aspecten daarvan gaat. Dus ik denk dat we daar today echt nog wel mooi ontwerpen kunnen. Absoluut. Ja, en verschilt dat dan echt heel bot op het platteland ten opzichte van bijvoorbeeld een stad? Nou, de kist bijvoorbeeld wel waarom en in de statistieken ook dat het aantal zelfsdelingen op het platteland opvallend hoog is en in de steden wat minder. Maar juist de taststream naar de GGZ, dus bijvoorbeeld de mensen die het echt de specifieke zones daarvoor krijgen, die is juist daar hoger in de stad. Dus misschien is het daar wel zo dat het iets makkelijker is om daar echt hulp te zoeken in de instanties en dat het juist hier wat meer toch nog bij de mensen zelf bloot. Bij een tentoonstelling bloot het vanzelfs wel de vraag wat de mensen ervan vinden zullen. Ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat het echt wel dat het net alleen nog aapjes kijken is of zo, want dat willen we juist net. Misschien is de titel daarin wat misleidend, dat mensen denken, oh, je vindt we al je verhalen van dorpsgekken. Nou, dat is nou juist net wat we willen. We willen heel graag dat je ook een beetje naar jezelf schenkt van, school het er misschien ook wat een dorpsgek in mij en ken ik die ook wat meer uiteren. Dus ik hoop vooral dat mensen een heel soort informatie maar naar huis nemen en misschien wel de vraag van, hoe ga ik zelf eigenlijk met mijn emoties om en uiter ik dat of net?